Extra Journaal wordt u aangeboden door Banco di Caribe, die met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp presenteert. Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over een eis van 25 jaar voor moord op schoonmoeder. Die eis werd gisteren gedaan door officier van justitie op Curaçao in de zaak tegen Jorge Alex Provacia. Hij wordt ervan beschuldigd zijn schoonmoeder, mevrouw Roos de Kaster, te hebben doodgeschoten met 8 kogels van korte afstand. Ze overleed op 4 april van dit jaar. En daarnaast wordt hij beschuldigd van een poging tot moord op 5 april op 3 familieleden in de Basjan Karpata-straat. Tot slot wordt hij aangeklaagd voor het bezit van 2 vuurwapens. Hij heeft de aanklachten min of meer volledig toegegeven. Hij zei dat het nooit zijn bedoeling was geweest om iemand te doden, maar woede en emoties hebben hem tot deze daden aangezet. De zaak vindt zijn oorsprong in een ruzie tussen Alex Provacia en zijn partner. En dat leidde tot de moord op de moeder van zijn partner. De rechter doet uitspraak op 8 oktober. Aqualectra rond belangrijke test positief af. Dat heeft het stroom- en waterbedrijf vanochtend bekendgemaakt. Aqualectra heeft op zaterdag 6 september bekendgemaakt dat het is gestart met het testen van de batterie-energieopslagsysteem, het BESS. En dat met het oog op de integratie in het elektriciteitsnet. Met trots kondigt Aqualectra aan dat alle fasen van het testproces met succes zijn afgerond. Momenteel wordt de laatste fase van de configuratie van het Energy Management System voltooid. En dat is belangrijk omdat daarmee een betrouwbaarder stroomvoorziening op Curaçao kan worden gegarandeerd met minder stroomonderbrekingen. En op de beelden ziet u een bezoek die onder meer minister-president Pisas had gebracht aan deze installatie. Toen begon zeg maar de test en nu heeft Aqualectra laten weten dat de test goed is verricht. En dat is goed nieuws voor iedereen die geen blackout weer wil meemaken. Ik moet het goed zeggen. Vakbonden eisen onderzoek in SDKK. Dat staat vandaag in de Extra. De vakbonden hebben gisteren met vertegenwoordiging in de SDKK-gevangenis gehoor gegeven aan de oproep van werknemers om actie te ondernemen tegen het hoofd personeelszaken. Sinds dinsdagavond hebben de vakbondsleiders van NAPB, APVO en Straf kennis genomen van een publicatie van het hoofd van Human Resources die viraal ging. En het gaat volgens de vakbonden om vertrouwelijke informatie over personeel die het hoofd van personeelszaken had gepubliceerd op sociale media. En ze willen nu actie tegen deze persoon, omdat het verspreiden van vertrouwelijke informatie over het personeel natuurlijk zeker niet goed te praten is. En ze zijn bezig om te kijken wat daar nu het beste aan gedaan kan worden. Minister moet zich opnieuw buigen over Otium BV en dat is de Curaçaose minister van Economische Ontwikkeling. Die moet binnen 6 maanden opnieuw een beslissing nemen over de vergunningsaanvraag van Otium BV. Dat is een bedrijf dat zonne-energie wil leveren. Als de minister hier een vergunning aangeeft en Otium gaat elektriciteit produceren via zonne-energie, dan zou dat moeten betekenen dat het wordt aangesloten op het distributienetwerk van Aqualectra. En dat leidt ertoe dat er misschien wel meer energie wordt geproduceerd dan er nodig is voor klanten. En dat is dus een hele gang van zaken die dan ingezet moet worden. Maar wat het Hof nu heeft bepaald, is dat de minister van Economische Ontwikkeling opnieuw naar de vergunningsaanvraag moet kijken en wordt dat afgewezen, ook moet beargumenteren waarom. En daarvoor is een periode nu van 6 maanden ingesteld. Paard valt op vrouw. Dat gebeurde gisterochtend. Toen kreeg de politie een melding dat in de Kaya Epidendrium een ongeval had plaatsgevonden waarbij een paard op een vrouw was gevallen. De centrale stuurde direct een eenheid van de politie en ook een ambulance naar de locatie. Bij aankomst troffen de agenten een groep toeristen aan die aan paardentocht aan het maken waren.
Op een gegeven moment werd het paard waarop de vrouw zat nerveus en wiep haar van zich af. Zij kwam ten val en het dier kwam op haar terecht. Ze liep natuurlijk verwondingen op en ze is met een ambulance naar het CMC gebracht. Reconstructie dodelijk auto-ongeluk, dat gebeurde gisteravond. Toen hebben de autoriteiten de reconstructie uitgevoerd van het dodelijke ongeluk. Dat plaatsvond op 19 december vorig jaar. Het gaat om een ongeval dat gebeurde op de Schottegatweg te Oost, ter hoogte van de kruising met de WFG Mensingstraat. Daarbij kwam een 16-jarige dame om het leven. Bij de reconstructie waren onder andere de chauffeur van het voertuig en diens advocaat aanwezig om de situatie te bekijken. Er zijn aanwijzingen dat hoge snelheid de oorzaak was van de fatale botsing. En dan is er opnieuw illegaal afval gedumpt. Ja, het is een situatie waarbij je denkt, waarom toch? Er is namelijk opnieuw een grote hoeveelheid afval door onbekenden gedumpt langs de Camina George Willems. En buurtbewoners hebben hierop gewezen en ze vragen natuurlijk ook dat de boel snel schoongemaakt gaat worden. Maar het is ook de vraag waarom mensen maar afval blijven dumpen, zeker nu de overheid bekend heeft gemaakt dat het gratis storten voorlopig nog gewoon doorgaat. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Er is een MOU getekend tussen twee centrale banken. Het gaat om de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten en haar tegenhanger in Saint-Martin, het Institut d'émission des départements d'outre-mer van de Banque de France. Die hebben onlangs hun samenwerking geformaliseerd door het ondertekenen van een historisch Memorandum of Understanding. Hiermee willen beide instellingen zich inzetten om beter te begrijpen hoe de open grens van het eiland de economieën van Sint Maarten en Saint-Martin beïnvloedt. Door betere data te verzamelen streven zij ernaar het inzicht van de centrale bank in de wisselwerking tussen beide zijden van het eiland te vergroten. En de focus ligt onder andere op toerisme en kamercapaciteit. Dan gaan we naar Bonaire. Daar heeft de politie een 60-jarige man gearresteerd wegens brandstichting. Het is een zaak die dinsdagochtend begon. Daar heeft de politie ingegrepen bij een vechtpartij tussen meerdere personen aan de Caia Papa Cornes. Toen de politie ter plaatse kwam, bleek een auto die geparkeerd stond aan de Caia Amalia volledig vernield te zijn. De eigenaar van de auto deed aangifte. De politie meldt dat hij in het bezit was van drugs. Maar om 11:15 s'avonds kreeg de meldkamer van de politie een melding van een autobrand. Het ging om dezelfde auto, het voertuig stond volledig in brand en de vlammen waren overgeslagen naar een boom ernaast. Later werd een 60-jarige man aangehouden in verband met de zaak. Ook moest er een ambulance naar de plek worden gestuurd voor een bewoner die rook had ingeademd.
Rond 1:15 ochtends is woensdagochtend de man aangehouden aan de Kaya Jinja. En hij wordt verdacht van vernieling en brandstichting. We blijven even op Bonaire met iets totaal anders. Zwemles in een drijvend zwembad. De nieuwe gedeputeerde Peter Silberi en het hoofd van Indebon, Tennis de Jong, die hebben het drijvende zwembad bezocht, waar wekelijks 7 basisscholen gebruik maken van dit zwembad. Daarmee komen er ongeveer 300 kinderen wekelijks naartoe om zwemlessen te volgen. Silberi gaf aan tevreden te zijn dat de zwemlessen weer zijn teruggekeerd, omdat deze al lange tijd niet meer werden aangeboden. Ook benadrukt hij dat er op dit moment wordt onderzocht op welke Bonaire een officieel zwembad kan krijgen. De onderhoudskosten zijn erg hoog en tot die tijd is deze oplossing zeer te prijzen, aldus de gedeputeerde. En dan gaan we nu naar iets bijzonders, want Mike Eman, de minister-president van Aruba, is op bezoek in Den Haag. Hij heeft ministers, minister-presidenten, de statenvoorzitter, heel veel mensen ontmoet. Maar niet zo lang geleden was de statenvoorzitter, Martin Bosma, op Aruba. Ik zeg het verkeerd, op Aruba. Daar overhandigde Mike Eman hem een gedicht. En dat gedicht werd gisteren in de Tweede Kamer voorgelezen door de statenvoorzitter in aanwezigheid van Eman. Kijk naar het volgende fragment. Normaal zijn er bij de APB is er slechts 1 premier aanwezig. Maar vandaag zijn er in dit pand en in deze zaal 2 premiers aanwezig. Namelijk de premier van Aruba, dat is de heer Eman. En we vinden het... En dat beschouwen wij als een grote eer. Eerder dit jaar was ik op Aruba. De huidige minister van Volksgezondheid en toen de voorzitter van de Eerste Kamer is mijn getuige. En de heer Eman, hij kent mijn voorliefde voor poëzie, heeft toen een gedicht voor mij geschreven. En wanneer gebeurt het nou dat een premier een gedicht voor je schrijft, meneer Schoof? Maar u heeft nog even de tijd, zou ik zeggen, dus aarzel niet. En dat gedicht dat wil ik graag ten gehore brengen, ter ere natuurlijk van het prachtige Curaçao. Ik was met mijn hoofd één eiland verder, neem me niet kwalijk. Over zeeën 1. Tussen ons strekken oceanen hun adem. Brede wateren die landen scheiden als dromen. Eilanden, kusten, heuvels en steden. Onder luchten van kou, van hitte, van stormen gekomen. De zon brandt anders, de wind draagt een ander lied. Soms lijkt de verte te groot om te overbruggen. Maar diep onder de golven, onder getij en verdriet, blijft iets ons stil en zeker omarmen, omhullen. Niet alleen door wetten, nog grenzen van macht, maar door wat ouder is dan kaart of kompas. Het weten dat in de kern van elke zachte of harde kracht wij delen wat geen zee ooit van ons scheiden was. Broeders zijn wij onder de sterren in de hemel, dragers van een oude, levende verbintenis in het koninkrijk dat niet breekt op de dijken, maar groeit in de ruimte die tussen ons is. Verre, nabij, anders, toch één, in woord, in hoop, in erfgoed bewaard. Een vlechtwerk van eilanden en land, rivieren en steen, door de oceanen niet gebroken, maar verklaard. Was getekend minister-president Mike Eman. Dank u wel. Zolang politici elkaar gedichten schrijven, dan ziet de wereld er mooi uit. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft gisteren aangekondigd dat het 3 dagen van militaire oefeningen is begonnen op het Caribische eiland La Orchila. Dat terwijl de spanningen oplopen te midden van de Amerikaanse militaire activiteit in de regio. Troepen die zijn ingezet voor wat Washington een antidrugsoperatie noemt, hebben deze maand al minstens 2 en volgens president Trump 3 boten opgeblazen. Minstens 14 mensen zijn dood, maar VN-experts hebben deze zaken veroordeeld als een buitengerechtelijke executie. En nu gaat Venezuela oefeningen houden, juist omdat ze ook
sterk willen staan tegen de oorlogsdreiging die volgens hen voor de deur staat vanuit Amerika. Tegelijkertijd benadrukt de Venezolaanse regering dat er hard wordt opgetreden tegen de smokkel van verdovende middelen, ondanks wat Amerika zegt. Zo heeft de minister verteld dat tot nu toe dit jaar al meer dan 60 ton drugs in beslag is genomen. En het militaire ingrijpen is wat dat betreft niet gerechtvaardigd, aldus Venezuela. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Dat blijven we doen, morgen weer en ik hoop dat u weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens, dag.